Nou. Mag er aanhouden of mag er net aanhouden? De eerste winnaar van de SKS in Grauw 2017 is Douwe Visser. Voor Joet worden we voor Joet uitgooid. Die kant giet het dan op inderdaad. En het vervolg, dat moeten we dan nog maar even ouwatje. Dirk-Jan Rijenga met het Jousterskoetsje. Ja, dat werd toch wel het gesprek van de dag, want wat had hij verloren aan het meestbeslag? Zat de Sjen neer. En dit is Jenne Woord. En die krijgen het finishkort. Zij winnen de wedstrijd bij de Veenhoop met een hele grote voorsprong. En dit kan wel eens het afscheidsbeeld wijzen van het Jousterskoetsje met Dirk-Jan Rijenga, want zij rijdt ze eruit. En ik zou je wel vertellen dat wij er net in bij gaan. Wij gaan net maar in speeltjes, dat heb ik al jij eruit zijn. Pieter Meter pakt de oorwinning bij Jenne Woord. De vierde wedstrijd van de SKS vindt plak op Ter Henne op de Snitsermar. Er moet wat gebeuren en dan moet er een nieuwe fok op. Maar dit binnen de winnaars op Ter Henne. De vijfde wedstrijd weer op Langwar. Hier gaat de onderste tonnen. De overwinning op Langwar is een feit. Zij worden eerste. Ja, geweldig. Nee, mooie schilderij en geweldige prestatie van de jongens en met jou. Ja, geweldig. Daar is de finishvlagge en daar is het schot. De Snekerpan pakt zijn tweede dijtitel. Het Tuurtjedel bij Langwar. Jaap Zwaga, wat is er aan de hand? Denk al hier aan jezelf. Nou, dus dan denken ze net aan u. En nou kan ze net oors. Maar dan haal je dus maar op? Ja, dan hoor ik nou op. Ja, de Grauwsters juichen, die binnenbleed. Achtste wedstrijd van de SKS vindt plak op Heeg. Het stuurt naar beneden en de Grauwsters gaan averij op Ram. Jirre zielt de winnaar van wat zijn. Nij Ter Henne en Nij Ellehiesen de derde oorwinning voor Douwe Visser van de Snekerpan.